Laatste dag van januari. Het is heerlijk zonnig weer, niet al te koud, geen wind. Nu fiets ik richting de Nijkerkerbrug over de Zeedijk. Dan pak ik straks de Putterzeedijk tot het gemaal van Putten. Fiets ik over de Arlersteeg langs het Puttergemaal. Veel ganzen. Viaduct over de A28. Ik fiets nu in de buurt van Putten. Richting Hel. Hier ligt het gehucht Hel. Dan ga ik rechtsaf. Dit fietspad gaat langs een snel stromende beek. Nu komen we bij Appel. De Walburg van Appel.
station Hoevelaken. Via de Koerdijkerweg fiets ik weer terug richting Amersfoort. Stop recording.